Snijn 28 februari waart de jinnige kleester in het bisdom Greensleeuw het iepenen. Al zo'n 2015 binnen Moensen dwaande met het ziekje naar onderkomen en nu hebben ze een plakje voen in de Jeddere herberg Rijsbergen op Schiermonnikoog. Nevens de bisschop is dit het belang van het kleester. Dat er plek is van stilte. Een plek is waar verstilling kan zijn in deze lawaaierige maatschappij. Vind ik het belangrijk en daar ben ik ook heel gelukkig mee dat er een plek is waar monniken op een eenvoudige manier, sobere manier leven, werken en bidden. Op het vasteland heb je altijd een autoweg of wat dan ook. Hè? Er is altijd ruis. En je merkt dat als je hier bent, dan valt die ruis weg en dan komt er ook een soort van ontspanning. Het is niet eens zo heel bewust, maar er komt iets van ontspanning. Dus dat is ook het mooie. De stilte, de kwaliteit van de stilte van een eiland is net heel bijzonder. In het kleester is er ruimte voor gasten die in alle rest op het eiland verblijven willen. De reserverings van maart moesten al wel af zijn worden door het coronavirus. Wanneer de eerste gasten nu wil komen, is nog net duidelijk.